Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat Martinez het niet eens is met de aangekondigde proforma-zitting. Miguelangelo Lo Martinez is op 5 november vorig jaar gearresteerd. Hij was op dat moment parlementariër voor de partij CAM. Hij heeft zich inmiddels teruggetrokken als parlementariër. Maar hij zit nog steeds vast en hij heeft te horen gekregen dat eind februari zijn zitting zal worden behandeld, maar dan als proforma zitting. Daar is hij het niet mee eens, want eigenlijk moet na 60 dagen een zaak inhoudelijk voor de rechter komen. Daar is al een uitstel aan geleverd en nu duurt het te lang voordat de zaak inhoudelijk kan worden behandeld, aldus Martinez. Volgens hem heeft het Openbaar Ministerie al bijna 2 jaar onderzoek naar hem gedaan, zit hij al 3 maanden vast. Dus ze hebben voldoende tijd gehad om de zaak voor de rechter te brengen. Als het Openbaar Ministerie desondanks met een pro-forma zitting komt, wil Martinez dat hij wordt vrijgelaten en dat de zaak, zodra deze klaar is om behandeld te worden, direct wordt voorgelegd aan de rechter. Hij heeft dat opgeschreven op zijn Facebookpagina. Aandacht voor schrijnende situatie in Monteverde. Op deze beelden ziet u een zeer onhygiënische situatie waarbij een man in de wijk Monteverde, de man is volgens betrokkenen verslaafd, elke dag nieuw vuilnis rondgooit in de wijk, bij zijn slaapplaats, daaromheen. Het zorgt voor veel stank, onhygiënische toestanden en de politie doet niks. Tenminste, dat zegt de partij CAM die nu op wijkbezoek gaat, in de wijken gaat kijken. Anthony Gaudet heeft aan de Extra laten weten dat dit een zaak is die behandeld moet worden. Zoals bekend gaan de partijen zeker voor de verkiezingen de wijk in. Maar deze situatie, zoals u op de beelden ziet, is er toch wel één waar wel degelijk de politie zou moeten ingrijpen. Omdat de bewoners al lange tijd zeggen te klagen over de situatie. Volgens het CMC waren er geen Curaçaose sollicitanten. Gisteren werd de nieuwe directeur van het CMC aangekondigd en daarbij werd de nieuwe directeur van het CMC is aangekondigd deze week en gisteren heeft de Raad van Toezicht in een interview met de Extra uitgelegd dat er voor deze persoon is gekozen na een lange beraadslaging. Er was een lange sollicitatieprocedure. Daarbij viel het op dat er geen Curaçaose sollicitanten waren. Niet dat die dan direct automatisch geworden zouden zijn, maar het is jammer dat voor het grootste ziekenhuis van Curaçao er geen mensen waren van Curaçao die daarvoor hadden gesolliciteerd. Pisas is trots op het succes van de landspakketten. Dat heeft de minister-president van Curaçao gisteren bekendgemaakt. Hij is trots op de behaalde resultaten bij de uitvoering van de landspakketten. En hij zegt dat zijn regering na bijna 4 succesvolle jaren uitvoering van de hervormingen heeft doorgegeven in de publieke sector. Hij verwijst ook naar de opmerkingen van staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Zol Sabo, die afgelopen vrijdag publiekelijk stelde dat Nederland tevreden is met de manier waarop de hervormingen op Curaçao zijn uitgevoerd in de periode 2021-2025. Zoals u nog wel weet kwam het landspakket in plaats van de COHO, die door de toenmalige staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops op tafel werd gelegd. Maar er kwamen de landspakketten voor in de plaats en die zijn wat Pisas betreft goed voor Curaçao geweest en ook de hervormingen in de publieke sector zijn belangrijk. Sylvania weerspreekt kritiek. Het gaat over de video die we eerder deze week hebben laten zien van modder. Die werd verplaatst bij Sakito. Volgens bezorgde burgers gaat het om vervuilde modder en is dat schadelijk voor de lagune bij Sakito. Maar de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft laten weten dat er geen vervuilde slip in de lagune zit. De video is misleidend en de verstrekte informatie is onjuist, aldus het ministerie. Dat stelt in een persbericht dat de Royal Holding Company 2 BV, het bedrijf dat verantwoordelijk is voor de ontwikkeling van het project in de lagune van Sakito, zeer zorgvuldig te werk gaat. De verwijten dat er vervuilde zwarte modder wordt gebruikt zijn onwaar. Felle kritiek van UP, de partij van Elvis Andrade, die vindt dat er bij de voorverkiezingen veel zaken zich hebben voorgedaan die niet door de beugel konden. Er is niet toegang gegeven tot de partijleden om te kijken of de verkiezingen eerlijk zijn verlopen, of de stemming eerlijk is verlopen. En zo zijn er meer zaken die volgens de UP moet ik zeggen, niet goed zijn verlopen. En daarom
denken ze erover een kort geding in te dienen om alle partijen die mee hebben gedaan aan de voorverkiezingen automatisch mee te laten doen aan de verkiezingen, omdat er wat hen betreft veel zaken niet goed zijn geweest. En dat zou betekenen dat er dus meer partijen aan de verkiezingen deelnemen. UP zelf haalde 720 stemmen en ze hadden er 848 nodig. Openbare Werkte werkt aan problemen met riolering. Het aantal klachten over verstoppingen in het rioleringssysteem op Curaçao is de laatste tijd flink toegenomen. Momenteel is er slechts 1 aannemer met een vrachtwagen actief om de rioleerbuizen te ontstoppen. Dit veroorzaakt vertraging in de afhandeling van klachten. De dienst Openbare Werken werkt nu hard aan het aannemen van meer aannemers om de situatie zo snel mogelijk op te lossen. Tegelijkertijd wordt de bevolking gevraagd geen vochtige doekjes in de toiletten te gooien. In tegenstelling tot wc-papier lossen deze doekjes niet op in water en dat veroorzaakt verstoppingen. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De Arubaanse demissionaire minister-president Evelien Wever-Kroes is momenteel in Nederland. Ze heeft er onder meer een bezoek gebracht aan premier Dick Schoof en ook heeft ze een ontmoeting gehad met studenten van de Haagse Hogeschool. Deze hebben een presentatie gegeven van een onderzoek dat ze hebben verricht. En daarmee heeft de minister-president van Aruba, Evelien Wever-Kroes, veel opgestoken omdat ze zich gespecialiseerd hebben in koninkrijkszaken. Daarbij zijn ook verschillende Arubaanse studenten en ze heeft op die manier een interessante middag met de studenten gehad en zal nog meer met politici praten, aldaar. Er is 20 jaar celstraf gegeven voor een Curaçaoenaar die een andere Curaçaoenaar in Nederland heeft vermoord. Het gaat om de man die afgelopen juni in Rotterdam een Hagenaar zou hebben doodgeschoten. De veroordeelde man is Ryan D. De doodgeschoten man is Kenneth Pito Rasta en die is bekend uit Otrabanda. Het Openbaar Ministerie had 20 jaar geëist en dat is ook daadwerkelijk opgelegd. De Hagenaar is doodgeschoten door de Rotterdammer voor de deur van een café dat het Half Uurtje heet. De moord is op camerabeelden vastgelegd. De derde voorronde van het Toema Festival is achter de rug en dat betekent dat vrijdag de finale plaatsvindt. Er zijn 30 zangers geselecteerd, dat is elk jaar 30 en die moeten gaan uitmaken wie de beste Toema van 2025 heeft. One Flavors, Icons, de Highway Band, Era, Quality Sound. Er zijn verschillende groepen en zoals gezegd 30 zangers en zangeressen die mee gaan doen. En dat belooft weer een spannende wedstrijd te zijn. Heel veel bekende namen die weer mee gaan doen aan de finale. En we wensen de finalisten alvast heel veel succes. Je kunt het trouwens allemaal zien bij de Extra. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de president van Colombia heeft laten weten dat cocaïne niet erger is dan whisky.
Het zou eenvoudig ontmanteld worden als coke verkocht zou worden als wijn, aldus de Latijns-Amerikaanse leider. Hij stelde tijdens een regeringsbijeenkomst dat cocaïne niet erger is dan whisky en dat het alleen illegaal is omdat het uit Latijns-Amerika komt. En Colombia is de grootste producent en exporteur van cocaïne ter wereld. Al 13 decennia lang wordt er gestrijd tegen de drugshandel. Maar volgens Petro wordt de drugs door Amerikaanse politici als zondebok gebruikt in een langdurige oorlog tegen drugs. Hij zegt dat wetenschappers hebben geanalyseerd dat cocaïne niet erger is dan whisky. En hij wil dat er anders tegen cocaïne wordt aangekeken. Nou. Het is de vraag wat de regering Trump hiervan zal vinden. Tot nu toe is het contact tussen Petro en Trump niet goed verlopen. En we hebben nog niet te horen gekregen wat Trump hiervan vindt, maar dat zal niet mals zijn. Wij houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de regio in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Het allerbeste, tot ziens. Dag.